Een van harte goedemorgen. Het is woensdag 19 oktober 2022. Welkom bij een nieuwe aflevering van 𝗦𝗂𝗏𝗏𝗏𝗏𝗏𝗏𝗏𝗏𝗏𝗏. Op deze woensdag zullen wij een bepaalde onderwerpen aan u brengen. En we zullen praten onder andere over een geavanceerde leeromgeving voor onze studenten. We hebben ook nog een 𝗦𝗂𝗏𝗏𝗏𝗏𝗏𝗏𝗏𝗏𝗏𝗏, de voorzitter van de NPS Jongeren, op bezoek. En ook nog een promotie. En wie dat is, dat zult u straks zien. Maar als eerst beginnen wij met onze WK. Want de wereldkampioenschappen die gaan volgende maand van start in Qatar. En ik mag u zeggen dat de STVS ook dit jaar, zoals de voorgaande wereldkampioenschappen, de voetbalfestiviteiten die plaats zullen vinden tijdens de wereldkampioenschappen dit jaar ook aan u zullen brengen. En dat zullen we doen vanaf 20 november, wanneer de openingswedstrijd gespeeld zal worden door Qatar. Maar we beginnen vroeg, want natuurlijk weet je altijd dat de WK Tori, dan moet je in die hype komen. Hè? Dit jaar, normaliter wordt WK gehouden in juli. Maar dit jaar begint het dus 20 november, omdat het eigenlijk heeft te maken met de weersomstandigheden in Qatar. Als men in juni zou spelen, dan zou het te heet zijn, te warm. En ja, we willen voorkomen dat mensen dus eigenlijk niet op het veld zullen rennen. En ja, dat er dus eigenlijk calamiteiten plaatsvinden. Vandaar dat men heeft besloten om het in Qatar te houden in november, waar het dus eigenlijk een beetje weer eigenlijk toch wel meevalt. Gisteren waren we dus op bezoek bij de president, 𝗟𝗶𝘃𝗧𝗔𝗡 𝗏 om eigenlijk de officiële kick-off te doen met de eerste man van het land. En we voeren u terug naar dat moment. Als directie van de STVS hebben we gemeend, want zoals u weet, we staan nu 33 dagen verder van het WK, het moment waar naar heel de wereld, ook Suriname, uitkijkt. En dit jaar zitten de rechten ook bij de STVS als staatszender. En het is op zijn plaats om dit te doen. U bent vader van het land. En in dat kader hebben we gemeend om die overhandiging te doen. En hiermee geven wij dan de officiële kick-off van onze WK-activiteiten bij de STVS. En ik weet dat u ook bewegelijk bent. Dus bij deze is het ook een officiële uitnodiging naar u om ook te participeren bij al onze activiteiten. Dus het is een sierbal, het is niet de echte. Nee. Het is symbolisch die we aan u overhandigen. En dit is hem. En dan hebben we nog. Het is met de nationale zender erop. En je noemt ook een kleur. Maar we kiezen een kleur vanwege een vrijheid vind. En u weet ook wat geel betekent. Vruchtbaarheid. En samen, eenheid. Als directie, het vertrouwen is in ons gesteld vanuit de top van het land. En het is sowieso mijn eerste WK als directeur samen met mijn team. Dus ook als dank naar u. Laat mij zo zeggen dat ik het geweldig waardeer dat de directie en leiding van STVS, onze staatszender, gemeend heeft om die kick-off te laten plaatsvinden. Hier op het kabinet, door de president. En u zegt voor u, is het de eerste keer in deze hoedanigheid. Voor mij is het ook de eerste keer als president dat ik een WK in ieder geval mag aanschouwen. En dat heb ik eerder gedaan in andere hoedanigheden. Maar ik kan je zeggen, we kennen Suriname. Iedereen gaat in de band van die WK komen. Die spirit gaat komen. Hij gaat even die stress en even al die problemen terzijde schuiven. Omdat voetbal een belangrijke sport is voor ons, dat bindt. Maar zorgt ook namelijk dat we de kans krijgen om ons favoriete land in feite aan te vuren. Wat moet ik zeggen? Wokrak. Ja, wokrak. Ik heb uiteraard ook mijn favoriet land, dat ga ik niet voorhouden, dat ga ik pas later doen. Maar in feite kent men achter welk land ik sta. Maar wij hebben ook geprobeerd. Als land, ik
Ik weet nog, ik ben geweest naar de wedstrijden van onze Nacho. Ambitie was hoog om Qatar 2022 te halen. Maar het is goed dat je die ambitie hebt. Maar die ambitie heeft ons ook laten zien dat we nog kwetsbaar zijn. Dat we nog veel moeten gaan investeren. En dat we nu inderdaad meer keuze hebben om voor die selectie goede voetballers te kiezen. Ook onze diaspora is erbij. En ik heb de overtuiging dat met onze echte Sana Nacho, diaspora Nacho, we inderdaad een keertje ons WK gaan bereiken. En daarbij hebben we inderdaad investeren nodig. Daarbij hebben we inderdaad beleid nodig om meer jongens die professionals zijn de ruimte te geven om te voetballen. Ook als profvoetbal moet goed aangepast worden, conform ook de internationale standaard. Ook de regering moet die nodige ondersteuning geven. Maar nu geef ik alvast een keer op. En ik roep de Surinaamse samenleving op. Geniet ervan. Kijkt u naar die wedstrijden. Toon sportiviteit. Was je laatste jongen lezen? Akondre Fino Wini. Langzamer je op, loop wat rakondre. Toch? Omdat ons land daar toevallig niet zit, moeten we toch in staat zijn met vaderlandsliefde te kijken naar mooie voetbal. En dat land dat mooie voetbal, goed voetbal, productief voetbal levert, dat kunnen we aanvuren. Maar aan de andere kant ben ik ook zeker dat heel wat mensen hier op nationaal niveau de inspiratie zullen krijgen van onze WK-toernooi. En hoe gaan ze dat krijgen? Door onze nationale zender, die een landelijk bereik heeft, die ervoor zorg gedragen dat de mensen de wedstrijden in hun huiskamer gaan krijgen. En ik roep er ieder op, kijkt u ernaar, geniet u ervan en mogen de sportiviteit winnen. Ook in Suriname mag de sportiviteit ook winnen. Daar in Qatar. En ik heb vandaag van de ambassadeur van Qatar die zijn geloofsbrieven aangeboden heeft, alvast een mini-trofee mogen krijgen. Een gouden bal. Ja, dus hiermee zijn we dan als land ook verbonden met de wedstrijden aangeboden door ambassadeur. En dat u getuige mag zijn van de wedstrijden dankzij onze nationale zender, de STVS. Veel succes en een sportieve periode allemaal toegewenst met de wereldkampioenschappen voetbalwedstrijden. God bless you. Heel belangrijk, u weet dat het WK een van de grootste is als we praten over sportactiviteiten in de wereld. En ja, het is dit jaar weer zover waar we kunnen zeggen dat Suriname weer mag gaan genieten van voetbal. We kennen de COVID-periode die we de afgelopen 2 jaren hebben gehad, waar bijna alles in de wereld stil kwam te liggen. En u ziet die sfeer. En de STVS heeft de eer om dit jaar weer als grootste televisiestation in Suriname het WK weer te presenteren aan de Surinaamse bevolking. En in het kader van de activiteiten die we zullen en willen hebben rondom het WK, hebben we gemeend om dit te doen met het overhandigen van wat WK-spullen aan de eerste burger van het land. En hiermee geven we het officieel start zijn van al onze WK-activiteiten bij de nationale zender. Een heel belangrijk moment voor Suriname, maar ook voor de eerste burger van het land. Ja, en dan nog even, dit is de eerste keer voor u als directeur van de STVS om een WK van dichtbij te maken en wel in de functie van directeur van de STVS. Hoe gaat u daarmee om? Nou, heel uitdagend. Voor mij heel nieuw, maar ook een eer om dit te doen voor Suriname. Kijk, ik zit daar als directeur, maar ik heb een job te doen. Niet voor mezelf, want ik draai niet mijn huishouding. Ik moet ervoor zorgen dat televisie Suriname voorzien wordt van goede en kwalitatieve programma's. En nu, het WK op zich, we weten dat het om voetbal gaat. Maar er zijn zoveel activiteiten die je gaat moeten ontplooien om die WK-sfeer, het is in Qatar, je kan zeggen 5, 6 uur verschil van Suriname. Dus dat gevoel van Qatar ga je hier in Suriname moeten brengen. Dus zij die
naar voetbal willen kijken, maar die fun willen hebben van voetbal, dat ga je moeten doen. En we hebben een aantal dingen in petto. Met wat we vandaag hier hebben gedaan, zullen de mensen zien dat SCVS het WK, die sfeer, tot aan huis zal brengen. Ja, dat was dus onze president 𝗟𝗶𝘃𝗧𝗔𝗡 𝗏𝗏 en ook nog de directeur 𝗟𝗶𝘃𝗏𝗺 in gesprek met Imro Redmond en cameraman 𝗦𝗂𝗍𝗺. De STVS die doet dit jaar WK en vanaf volgend maand mag u landelijk, waar u ook bent in Suriname, zolang u potet op 8.2, want dat wordt dus onze official WK-channel. Maar ook op 8.1 zullen we dus enkele highlights en programma's hebben waar we dus de verschillende zaken rondom de wereldkampioenschappen aan u zullen presenteren. Dat mag u dus van genieten. Men zou zeggen, alle voetballiefhebbers die kijken om de 4 jaar uit naar de wereldkampioenschappen. En het is natuurlijk een maand van gezelligheid. Weet je, en if je loopt bal, dan ga je zeker genieten. We zijn natuurlijk benieuwd van de verschillende topsporters. We weten nog Messi onder andere en Cristiano Ronaldo. Het wordt volgens mij hun laatste WK. Dus maar kijken wat ze zullen presteren. We gaan voor nu even naar een muziekbreak en straks zijn we dus terug met onze eerste gast.
vanaf maart een versnelde tempo gemerkt van toch wel verschillende informatiesessies zoals ik het aanhaalde. Is het de bedoeling dat bij elke nieuwe ontwikkeling in het land er zo'n sessie komt voor de burgers? Onder andere, we hebben het vaker aangegeven, vooral vanuit de jongeren, dat de NPS in opmars is. En we proberen inderdaad door middel van de verschillende sessies de mensen te informeren. En natuurlijk ook gewoon bij te scholen. Dat doen we, ja. Ja, komt je zegt de NPS jongeren, dus mag ik aannemen dat dit allemaal eigenlijk vanuit de jongeren komt? Nee, deze keer is het de samenwerking van 3 organen, dus eigenlijk de Jongerenraad. Daarnaast het Scholingsinstituut en ook nog een werkgroep, een financieel-economische werkgroep van het 𝗂𝗏𝗃. Die dus deze keer de activiteit waarvoor ik vandaag hier ben, dus verder organiseren. Ja, als we praten over de laatste sessie die er gehouden is, hadden we dus de erevoorzitter van de partij, 𝗦𝗂𝗏𝗏𝗏. En die heeft toch wel een zaken uit de doeken gedaan over natuurlijk het beleid en het regeerperiode van dus, de regering 𝗦𝗂𝗏𝗏𝗏. We kunnen niet eronderuit om te stellen dat er toch wel we hebben gemerkt dat er bepaalde actoren binnen de partij niet toch wel helemaal eens waren, hè, met zaken die naar voren zijn gebracht door de erevoorzitter. Klopt. Een deel was inderdaad niet eens met de zaken die naar voren zijn gebracht en de andere deel dus wel. Dus nu heb je dus inderdaad 2 groepen van mensen die dus wel eens zijn en anderen die niet eens zijn. Is dit ook al besproken met de jongerenraad onderling, van de zaken die naar voren zijn gebracht? Zeer zeker. Dezelfde avond nog is het besproken geworden. Dagen daarna hebben wij als jongerenraad ons natuurlijk ook gewoon daarover zorgen gemaakt en daarover gesproken als jongeren zelf. En de komende tijd is het natuurlijk ook zo dat we met de voorzitter van de partij aan tafel gaan zitten om ons standpunt als jongerenraad ook gewoon daadwerkelijk daarbij te geven. Ja, kunnen de jongeren zich terugvinden met wat de erevoorzitter naar voren heeft gebracht? Ja, deels wel. Een bepaalde uitspraken die zijn gedaan en deels dan ook weer niet. Dus het is eigenlijk een beetje gemengd qua de manier waarop iedereen natuurlijk bepaalde uitspraken ziet en de inzichten daarvan. Maar we proberen in ieder geval uiteindelijk tot 1 standpunt te komen als jongerenraad en dat ook gewoon voor te houden aan de voorzitter. Ja, wat zijn toch wel zaken waarbij jullie zeggen van, kijk, dit zien wij toch anders als jongeren? Nou, een van de zaken die ons toch wel een beetje bezig heeft gehouden is het feit dat op een gegeven moment de uitspraak werd gedaan dat we de huidige president moeten ondersteunen. Daar hadden wij als jongeren toch wel heel veel vraagtekens. Hebben we heel veel vraagtekens achter geplaatst dan. En eigenlijk zoeken wij naar een stukje verduidelijking. Want we gaan niet gelijk zeggen van oké, we keuren het gelijk in 1 keer af. Want er is natuurlijk een reden waarom die uitspraak gedaan is geworden. En ik denk ook niet dat het fair is om direct te zeggen van zo'n uitspraak is eigenlijk slaat misschien op niets of het is niet de juiste uitspraak. Dus we zitten wel met heel veel vragen waarom we echter de huidige regering verder zouden moeten ondersteunen. Want wij als jongeren hebben natuurlijk een ander standpunt wanneer het om dat stukje gaat. En vandaar dat we dus in feite het gewoon goed vinden om eerst als jongeren bij elkaar te komen te bespreken. En echter dan ook gewoon advies te vragen van de iets ouderen die hoogstwaarschijnlijk meer ervaring hebben. En misschien ook gewoon betere inzichten hebben wanneer het komt om die uitspraak. Zodat we ook gewoon op een gegeven moment inderdaad weten hoe wij ervoor staan als jongeren. Ja, de jongeren natuurlijk, we kunnen niet stellen dat de jongeren de toekomst zijn van het land, want we werken al mee aan die ontwikkeling. Die NPS-jongeren, we weten dat je gaf het aan, er zijn toch wel zaken die jullie anders zien gebeuren. Misschien kan je een beetje inzoomen, of als je duidelijk zegt van, als jongeren kunnen we ons, bijvoorbeeld dit zijn toch specifieke zaken waarbij we zeggen van, er moet toch wel een bepaalde beleidsombuiging hier komen. Daar zijn er heel wat zaken over. Laat me voorzichtig zijn met uitspraken doen, maar zeer zeker weet ik dat jongeren heel veel klagen over het feit dat het sowieso anders kan gaan qua de economie. Er zijn heel veel jongeren die niet uitkomen met een salaris, heel veel jongeren die verder willen studeren en omdat het dus economisch niet goed gaat in het land, dan ook geen extra geld hebben om hun studie te kunnen bekostigen. Dat zijn tal van zaken die in feite besproken worden of die je vaak hoort onder jongeren. Echter zijn er natuurlijk ook gewoon zaken qua onderwijs, waarbij men niet altijd de veranderingen even goed snapt. Maar daarmee zijn we nu wel bezig en ik merk de laatste tijd dat dat toch wel een beetje positiever nu wordt bekeken.
En ja, andere zaken wanneer het gaat om huisvesting vooral. Want jongeren die maken zich er zeker ook gewoon daardoor voor druk. Hoe ze in aanmerking kunnen komen voor een perceel, hoe ze aanmerking kunnen komen voor een huis, noem maar op. Dus dat zijn enkele van de zaken die je wel vaker hoort onder de jongeren, waarover ze zich druk maken. Ja. Bepaalde mensen hebben aangegeven de NPS zou in feite eigenlijk uit de coalitie moeten stappen en een zelfstandig vooral in het parlement een eigen fractie starten om dus zaken op hun manier te belichten. Wat is toch de mening van de jongeren hierover? Nou, net wat ik al eerder aangaf. Je hebt natuurlijk twee kampen. Je hebt een kamp die natuurlijk vindt dat we eruit moeten. Anderen die zeggen van nee, hoogstwaarschijnlijk is het misschien toch goed als we even blijven. Dat ja, als we ook de geschiedenis nagaan, we eigenlijk ook gewoon best bekend staan om een partij die betrouwbaar is en die zijn partners nooit in de steek laat. Het is dus nu een beetje moeilijk om hier te staan en te zeggen van ja, dit is het standpunt vanuit de jongerenraad. Daarom gaf ik ook eerder aan, we hebben het natuurlijk besproken. En uiteindelijk is het de bedoeling, net als we met de voorzitter hebben gezeten, dat we uiteindelijk echt tot een eindstandpunt komen om te zeggen van dit is hoe wij er naar kijken. Persoonlijk wil ik ook niet mijn voorkeur uitspreken. Ik heb natuurlijk mijn eigen bedenkingen over de hele situatie. Maar wat ik uiteindelijk wel gewoon hoop is dat als er uiteindelijk een besluit wordt genomen, en daarvoor hebben we straks het congres waarbij er dus een besluit genomen zal worden, dat het in ieder geval een besluit zal zijn waarbij wij als partij natuurlijk ervoor zorgen dat wij hetgene waarvoor we staan voortzetten. Maar dat wij ook gewoon als partij, dat men daarbij ook gewoon weer belief in ons krijgt en we zodanig een besluit nemen dat het in ieder geval niet in het nadeel van ons valt. Ja, niet in het nadeel van de partij. We weten, als we kijken naar 1 januari, waarvoor u ook hier bent, dat is dus een nieuwe ontwikkeling in Suriname. Dus dat is dus de invoering van BTW. We zijn pakweg 2 maanden voordat dus de invoering moet komen en er wordt dus een informatiesessie gegeven. Waarom doet de NPS hier aan? Nou, we doen dat omdat we sowieso vanuit de partij ook eigenlijk de verplichting hebben om onze mensen, onze achterban, te informeren daarover. Laat me ook gelijk zeggen dat het niet alleen voor NPS'ers is, maar eigenlijk iedereen die geïnteresseerd is om meer te weten over het BTW-gebeuren. En we zijn dus eigenlijk verplicht om de informatie te delen met de mensen, zodat ze ook gewoon weten wat ze in feite straks op hun bord krijgen, wat ze te wachten staat. Ja, hoe kijkt men, vind je dat we, vaak genoeg heb je dat meestal wanneer de invoering geschiet, heb je dat mensen toch vinden, we zijn niet genoeg geïnformeerd over BTW. Beginnen we soms in Suriname toch wel laat. De wet is sinds 30 augustus is het dus gepasseerd in ons parlement. En ja, als je nou rond mag kijken, merk je dat er toch die communicatie, die informatie niet echt op gang is gekomen. Beginnen we niet soms laat met dat soort dingen in Suriname? Ik weet niet of het altijd soms is. Ik denk in de meeste gevallen dat het vaak genoeg is dat we laat beginnen. Ik merk dat communicatie niet altijd onze beste zijde is. Maar ik zeg altijd, there's room for improvement. Inderdaad, persoonlijk bekeken zou ik veel eerder starten met de communicatie naar de samenleving vooral toe. Vooral omdat we allemaal onderhevig zijn aan deze nieuwe ontwikkeling. Maar ik denk dat er misschien ook waarschijnlijk verschillende factoren zijn waarom het ook gewoon zo laat is gekomen en de informatie natuurlijk ook gewoon later wordt gedeeld met de mensen. Maar los van dat stukje hebben wij dus in ieder geval als partij ervoor gezorgd van oké, we willen niet vallen in die groep van mensen die de achterban laat informeren. Dus vandaar dat we ook gewoon vanuit onszelf het initiatief hebben genomen om te zeggen, wij gaan deze sessie organiseren en we gaan ervoor zorgen dat in ieder geval onze mensen, de mensen die deel uit willen maken van de groep die daar gaat zijn, dat die in ieder geval geïnformeerd zijn via de NPS. Zijn er specifieke zaken van deze wet waarop er echt ingezoomd zal worden? Nou, ja, ik weet alleen maar dat de heer Stanley Isaias, dus sowieso de fiscalist is die we dus daarbij hebben betrokken, omdat hij echt gewoon het hele gebeuren kent. Ik neem aan, ik wil niet al te technisch erop ingaan omdat het niet mijn vakgebied is, maar ik neem sowieso aan dat hij de verschillende zaken die daarbij komen kijken gaat uitleggen. Het is natuurlijk ook een hele verandering, want ik heb begrepen dat omzetbelasting natuurlijk ook daarbij wegvalt. Dus ik denk dat het zowel voor de huishoudens als voor de mensen, de ondernemers, heel belangrijk is om deze sessie bij te wonen en dat hij echt gewoon op de verschillende vraagstukken die men daar heeft, dan zal ingaan op die dag. Ja, als burger van het land, als jij persoonlijk mag kijken naar zo'n informatiesessie, wat zijn toch wel zaken waarvan je meer zou willen weten? Nou, sowieso wil ik weten of we meer belasting gaan betalen, hoe het allemaal zit met het gebeuren.
ook als ondernemer, en dat ben ik ook, gewoon hoe ik daar tegenover moet staan. Of het nou wel voordelig is voor mij als ondernemer, maar natuurlijk zo zeker ook als huishouden. Dus dat zijn enkele van de vragen die ik persoonlijk heb. Ja, Ja, nou, hartelijk bedankt Danique voor je komst naar de studio. graag gedaan. En succes alvast met, wanneer, nee, ik heb je niet eens gevraagd wanneer het wordt gehouden. Vrijdag wordt het gehouden, aanstaande vrijdag in 𝗠𝗠𝗔𝗡𝗏. We beginnen om 7 uur 's avonds en we zijn om 8:30 klaar. Vrijdag aanstaande, dat is dus 21 oktober. 21 Yes. oktober. Nou, hartelijk bedankt Danique voor de komst naar de studio. Dankjewel. En heel veel succes vrijdag. Thank you. De NPS in opmars die dus aanstaande vrijdag een informatiesessie zal geven over BTW. En dat is dus de nieuwe vorm van belasting, als ik het zo mag zeggen, die dus eigenlijk omzetbelasting moet gaan vervangen. 1 januari 2023 is dus ja, het moment waarbij wij moeten gaan werken met een nieuw belastingssysteem. En de NPS die zal dus aanstaande vrijdag voor ieder die geïnteresseerd is deze informatie verstrekken met fiscalist 𝗠𝗏 𝗠𝗏. We gaan even naar een break en straks weer terug. I could roll me a joy.
environment in terms of the aesthetics of the environment, in terms of how teachers relate to the students, in terms of how the day is set up, which in terms of the scheduling of the classes and so the breaks, everything works together to allow students to learn in a more stress-free environment. Yes, and we were talking about the learning space and the way teachers work with their students. Do you did you notice that students were often pushed too much if we're talking about their daily schedule? I think so. The thing is how learning occurs in terms of information processing and so, there must be an allowance of time to develop that deep learning and memory. And so sometimes if the classes go one after the next, it really doesn't allow for adequate or, let's say, enough information processing to allow long-term memory to occur. So in terms of how the classes are structured, for instance, a particular day would be a math day, rather than moving from mathematics to English language to geography to some of the other subjects one after the next. So even in terms of how the subjects are placed will allow continuous learning and deep understanding and reinforcement of the concepts. Yes, we were talking about reinforcements, and I'm thinking about when we were in school, and actually you could say that our daily schedule, our system was even harder than now, because we know that some improvements were made worldwide. I'm thinking out loud. People would say, yeah, but we made it out of school with all the stress, and why are our students complaining now too much? Did we have a problem, or did we not, or did we cope well? And what is the difference then when we were in school and now? Well, I think the world is different now. We must admit that our students today deal with a lot more, and technology coming in is good, but it's also not so good in terms of allowing students to focus, and everything is instant. Before, we had an understanding that you have to work to acquire. In this day and age, everything is instant. Children believe that I don't have to work, I can find the information right there. It's just by me clicking on an option and I can find the information. Before then, we did always have that. But I think generally, if we have an opportunity, because it's not that we did not have stressors. We did have stress. And we perhaps coped with it well, maybe you and I, but many other children did not cope well. And if we have an opportunity to make things better, then we should take it. Yeah. Can we say that because most of the time the technology we have at home, we don't have it in school? A lot of schools don't have the advanced technology to cope with the learning. Can we say that sometimes students miss that, what they have at home they don't have in school, which can cause stress? Well, it depends on the school. I think in schools in Trinidad, students are allowed to come to school with their phones. And I mean, everybody down to maybe a 2-year-old have their own smartphone. That is how crazy it is. I don't know what the climate is here in terms of having technology in the schools. But what I think, I mean, it's not just the technology, it's just everything coming at them, because let's just say things are very busy now, and adolescents are going through a lot of changes. And so they have to cope with those changes on their own. Parents are very busy trying to make ends meet. So you don't have a lot of dialogue. We have moved away from the grandparents always being there. And children tend to not have all the supports that we may have had when we were growing up. And so their only solace is the technology. But there are so many other aspects of life that we have to allow them to experience, to create more relationships with their peers and so, and not just the peers on the social media, which are not really true peers. It's like virtual peers, So the world is different. The world is different. And so how our students internalize stress is a lot different
you know, especially when you are looking at stress coming from not only their own biological and cognitive changes, but also things like learning disabilities that they may be dealing with that are undiagnosed and unaddressed. And so that is what would have led us to starting a pilot in Suriname in terms of working with children that need that special care. Ja. Mevrouw Ramdeo, als we zo mogen kijken naar Suriname, is die behoefte wel groot in Suriname dat we dus eigenlijk die extra ondersteuning nodig hebben? Op dit moment hebben we een heleboel kinderen die nog geen schooloptie hebben. En dan praat ik over special needs specifically. Of scholen zijn vol, heel snel vol. Of er zijn wachtlijsten van, zo heb je me niet. Dus, maar los daarvan, als ze jong zijn, 4, 5, weet je, dan heb je nog ruimte om ze spelenderwijs te laten leren. Zijn ze 8, zijn ze 10 en hebben ze een ontwikkelingsleeftijd van 4 en 5, is het moeilijk om kinderen van 10 en 12 te zetten in een klas met kinderen van 4 en 5. Weet je, het verschil is veel te groot. Dus dan willen de meeste scholen ze ook niet meer als ze 10 zijn. Dan kunnen we teruggaan op de speciaal onderwijsscholen van de overheid. Maar hoeveel van die, weet je, it takes a special kind of person met geduld en consistency om de kinderen te begeleiden. Dus vandaar dat ik dus contact heb gemaakt met mevrouw Adams. Ja, moeten we dus, hoor ik u zeggen, eigenlijk als we gaan, daar praten we speciaal met kinderen met misschien een beperking, dat we toch wel meer moeten gaan investeren in die doelgroep en niet gewoon een school aanbieden, om het zo te zeggen. Kijk, begeleiding en dus therapie en begeleiding zijn sowieso heel belangrijk voor kinderen met een speciale hulpvraag. Ik vind sowieso dat ze veel meer moeten doen voor die groep. Wat ik heel belangrijk vind, en ik zal het direct aankaarten, is dat we vaak genoeg horen dat kinderen nog niet geaccepteerd kunnen worden op SO-scholen omdat ze 8 moeten zijn. En tenzij ze 6 zijn, dat ze dus via MINOF toch binnen kunnen komen, PI. Maar soms weten we al vanaf een jaar, 2 jaar, dat het kindje niet naar regulier gaat. Moeten we echt wachten tot ze 8 zijn? Wat doen ze dan in de tussentijd? En een hele goede vriend die ook in het vak zit, zei altijd tussen 0 en 7 zijn de belangrijkste jaren voor een kind. En als ze 8 moeten zijn om geregistreerd te worden bij een SO-school, weet je, het is nooit te laat, maar we maken het veel meer eigenlijk hebben erger, gedaan. als ik het zo zeg, als ik zo naar u luister. Klopt. Ja, Miss Adams, the pilot is about children with special needs, and if I look, the focus will be on autism, dyslexia, HDAD, ADHD. Why was the focus on this group especially? I think in Suriname, from my understanding, this is an area that is much needed. And when Mrs. Ramdeo reached out to me, she expressed this and expressed the need for us to assist, you know, the group of children that she has been working with over the years. And you know, so we thought this is a good place to start. The intention is to create a more inclusive sort of environment where we can include other children, of course, in a school, a full-time school, or an international school as we have in Trinidad, where we look at all levels of education, so from this preschool to the primary to the secondary, as we call them, and with an inclusive department for special needs specifically. So this is really the intention. I think over the next few months, we will be working on looking at educational centers around the country, which will be able to work with children who need that extra help, whether they are special needs or not. You know, to give them that, you know, that extra support. Advanced learning is really about support, you know, but working with the special needs kids is really something that is dear to our heart because they need so much more in terms of what the system is already offering them. Ja,
Mevrouw Amdeo, als we praten dan een belangrijke factor bij deze groep zijn dus de leerkrachten. Dus de begeleiders die bezig zijn met de kinderen. Als we kijken naar de module of zaken die behandeld worden met deze kinderen, verschilt het veel van het normaal onderwijs of wordt het op een andere manier gegeven? Het wordt op een andere manier gegeven. We proberen zoveel mogelijk hetzelfde curriculum te hanteren. Omdat weet je, ze moeten wel hetzelfde aangeboden krijgen. De key is, hoe draag je het over? Hoe noem je dat? Het is approach. Alles is gewoon approach. En je creativiteit, dat wordt als docent elke dag gepusht. Dat is belangrijk. Het gaat om het kind. Wat motiveert het kind om te studeren? Dat moet jij uitzoeken. En wanneer je dat hebt gevonden, dan kan je dat gebruiken. En vaak 9 van de 10 keren lukt het wel. Het gaat niet om hoe jij het hebt geleerd tijdens je opleiding. Definitely niet, ik ben hier de baas en jullie moeten volgen. Daar gaat het niet om. Het gaat om, wat kan ik doen om het kind zo ver te krijgen om het materiaal te absorberen. Ja. Daar gaat het om. Ja. Zijn er ook gesprekken gevoerd met het ministerie van Onderwijs zelf? Hoe is die samenwerking? Er is iemand met wie ik heb gesproken. Ze is er net. Dus dat gesprek volgt nog. Maar ze was heel erg enthousiast. Ja. Hoe lang is uw pilotprogramma al gaande? We zijn vorige week begonnen. Oké. Ja. Oké. En met hoeveel kinderen zijn jullie nu al bezig? Ik heb er nu 5. 5. En het verschilt de leeftijdsklassen? De oudste wordt 8 en de jongste is 4. 4. Oké. Miss Adams, we're talking about the stressors of students, but another aspect are the teachers too. Do teachers also need the help, because we know that they also could have some stress in their education when they teach. Do we also have to look at that point? Because most of the time I know a lot of organizations worldwide really just focus on the students and just like you said, and the technology stuff they have to deal with at home maybe, but we have also teachers that could, sometimes if you have a lot of stress, you could have a bad influence on your students. Do we have to also need to focus on them? Most definitely. So advanced learning is really in the business of not only working with students, but we also work with teachers. We have a number of adult empowerment programs, but specifically for teachers, we run training sessions. So for instance, one of my last workshops would have been centered around stress coping and well-being among teachers and among staff of our Ministry of Education in Trinidad and Tobago. And it gives teachers an opportunity to reflect, take time out to reflect on their own stresses, just as we would with the children. But of course, the instruments would be a little different, adapted for the adults, and how it affects their practice. Because quite correctly, as you stated, what teachers do and how they internalize their own stress will impact the students. And so while the students is a major focus, we have to work with teachers. And so teacher training, along with allowing them to go through these kind of processes through workshops and so, are very important, and that is something that we always do. Ja, mevrouw Ramdeo, u bent pas begonnen met uw pilotproject. Waar ziet u het naartoe gaan? Dat de groep waarmee ik nu ben begonnen, tenminste als het binnen hun vermogen is, dat ze de middelbare school afronden. Ja. Moeten daar nog veel veranderingen plaatsvinden? Want we weten dat vooral met kinderen met een beperking en als we kijken naar de zaken autisme enzovoort, dat er toch wel niet echt een bepaald vervolgonderwijs is hiervoor. Weet je, ik ga iets aankaarten. Het gaat om ontwikkelingsscreenings, waar ze dus worden getoetst bij de psycholoog of zoals zij is de orthopedagoog. En er zijn termen die worden gebruikt ook bij MINOF, zoals ZMLK en MLK. Moet ik het zeggen? Ja, u mag het zeggen. Zeer moeilijk lerende kinderen of moeilijk lerende kinderen.
En vaak genoeg wanneer scholen dat soms zien in een rapport, dan deinzen ze ervoor terug. Omdat, weet je, ze kunnen niet leren. Dat is het niet. Ze hebben meer nodig om dat wat je ze wil laten leren, te onthouden. Dus sowieso is er nog heel veel te doen. Het kan zijn dat het materiaal over een jaar, dat we erdoor moeten gaan om te kijken wat is essentieel, wat hebben ze echt nodig. Ik wenste dat ze dat hadden gedaan toen wij op school zaten. Maar again, die dedication, natuurlijk moet je het aan kunnen als docent, maar die dedication en die consistency en het feit dat je daar moet zitten, het is wel iets dat je met heel je hart moet doen. Maar er is wel nog een heleboel te doen. Ja, bent u bekend met het programma het Remedial Teaching voor studenten? Weet toch, volgens mij dat er een programma was gedraaid in Suriname. Ik ken het niet. Ja, het was gedraaid voor speciale leerkrachten vooral om te gaan met studenten. Ja, maar ziet u toch wel liever dat er een onderscheid wordt gemaakt? I'm asking her, maybe you could go into that too. Could there be a difference, or must there be a difference in teachers that really just focus on children with special needs, or instead of that we have teachers general that just focus on, I don't want to say normal children, but the big group of children, and you know, sometimes we have that those teachers also get some extra training how to deal with children with special needs, but do we have to make a difference in which teachers we put for those children? You want to go first? Yeah, I think so. Training is important. However, and I think, I don't understand everything, but I think from what Mrs. Ramdale was saying, you have to have a special attribute to be able to work with, because even with the training, do you have what it takes in terms of patience, in terms of how you view children? Do you have a love for children? Because you must really love children and have the kind of patience and attitude to work with the special needs group. Training is important. Yes, it helps. And it's important. It must happen. But in terms of selection of teachers, it's not only by training. Persons with that sort of attitude can be trained to work with children of special needs. So it's not an exclusive group. Yes, if you come in with the training, fine. But even with that, do you still have what it takes to work efficiently with that group of children? That's my contribution. Oké. Nou, hartelijk bedankt voor uw komst naar de studio, zal ik zeggen. En heel veel succes, a lot of success with the Advanced Learning Educational Support Center. En ook voor u met uw pilotproject. Ik hoop natuurlijk dat het een geslaagd wordt. Thank you. We hebben dus hier in de studio gehad mevrouw Ramdeo en mevrouw Adams die dus bezig zijn met ik wil niet direct zeggen kinderen met een speciale behoefte, maar vooral in Suriname is de focus daarop, maar ook in Trinidad is ze bezig met vooral hoe gaan onze studenten om met de stress die zij dus ervaren op school. Natuurlijk een belangrijk onderwerp voor onze studenten. Vooral als ouders is het belangrijk dat wij weten dat onze studenten tenminste in een stressvrije ruimte bezig zijn. We hebben dus onze WK-clip. Ja, vandaag doen we het een beetje een WK-mix. Die we dus ook voor u klaar hebben. En de komende dagen zult u nog meer zaken zien over WK waarmee wij bezig zijn. We gaan even naar onze WK-clip en daarna ook nog direct een muziekbreak. En zijn we er straks bij u terug.
We hebben in de studio MC Vuren van elkaar. Frisse morgen, ik heb een vakantie Lomsa even, dus frisse morgen aan iedereen die kijkt, internationaal, zowel nationaal. Vakantie Lomsa, dus ook een tekip chinzo baka, sabi. Ja, maar vakantie no best loto, want die bij de alla pres, alla show bijna sabe orga vakantie. MC Vuren, links, rechts. Ja. Dus eerlijk gezegd, ik loop telek nu, van denks mij gima power, gima karakter. Is dat toch vooral in een showbiz. Als organisatie die mij benadert altijd dat, want u werkt hard en mijn touw ook moro tranga, ik kan kies moro aanbieden, zowel internationaal. Ja. MC Vuren hebben we vandaag niet alleen in de studio. En today ik man voor Farawe, voor Takeso. Ja, aan jou de gelegenheid. Met wie ben je hier? Ik ben vandaag hier met de artiest vanuit Roots Afrika, 𝗦𝗂𝗍𝗏. Ja, hij is momenteel in Suriname voor promotie. Dus among Naki Brazilië, Drailon toekom. Ze hebben toch aan doen aan Chinso, Caribbean tour kataking. Voor amayere ook dus hij zijn Instagram. Begrijp dat amayere is dat ding top artiest kon en de top artiesten komen vanaf Nigeria, maar ik moet me kijken dat video sa casa André na MC Vuren. We vliegen go naar MC Vuren, so maar ze de feedback en dan man kon tak op make videoclip en dus zijn ja ook Instagram. Okay, 𝗏𝗏𝗃𝗏, welcome in the studio of STVS. And I'm giving you the opportunity to greet everyone. Yo, what's up, everybody? Suriname, the African people here, the Indians, everybody. I love you guys. I go by the name 𝗏𝗏𝗃𝗏𝗏. I'm a musical artist from Nigeria, Africa. I'm an Igbo boy by tribe, but we all one. So yes, I'm here to represent my tribe and also give you guys good music, good music. Let's go. Yes, 𝗏𝗏𝗃𝗏𝗏, you came all the way from Nigeria, a long way from home, I can say. Yeah, MC Vuren said you're making a tour through the South America, Brazil, and the Caribbean. Yes. Well, could you tell us how your tour went until now? Is you know, like the life of being an artist, an independent artist, is not like really smooth, but behind, you know, it's part of the story and it's quite fun. You know, that's what makes it fun. So yeah, I've toured Brazil, I've toured French Guyana, and right now I'm in Suriname. I'm trying to promote my brand, 𝗏𝗏𝗃𝗏𝗏, my music, 𝗏𝗏𝗏𝗏. I really have some really good sounds coming up forth, but right now I'm promoting the song 𝗏𝗏𝗏𝗏. So yeah, it's been really good. You know, amidst the you know, the trials and, you know, tribulations, you know, we still give thanks to God. So yeah, I'm alive. Yeah, man. How long have you been in the music business? I've been in the music business for quite a while now, and I started as a kid in the business. I got into the children's choir because I enrolled into my church's choir. I'm a Catholic, So the choir was named 𝗏𝗏𝗃𝗏𝗏's Choir, so that was where I started off. And I fell in love with music. I listened to the likes of Michael Jackson, the likes of Chris Brown, the likes of Wizkid, Davido, Fela Kuti. Just, I love good music. You know, it doesn't have to have any particular genre. Yes, just good music. Yeah, so I fell in love with music. So I just said, okay, I can do this. You know, so I started music professionally in 2015. You know, so that's. Yes, and today you're here to promote your new song. Yes. And the name 𝗏𝗏𝗏𝗏𝗏. Yes, 𝗏𝗏𝗏𝗏𝗏. 𝗏𝗏𝗏𝗏𝗏. Yes, 𝗏𝗏𝗏𝗏𝗏. It means good. Like it's a name. It's like I'm an Igbo man. Like okay, let me enlighten you. Like in my country, there's 3 tribes. Okay. There's the Igbo tribe. There is the Yoruba tribe, and there is the Hausa tribe. These are the 3 major tribes in my country. So I come from the Igbo tribe. So the Igbo tribes, they give names by, like, we love giving names, good names, you know, like my name is Chibuzo. Chibuzo? Yes, Chibuzo, like that's my traditional name. Yeah. It means God is first. Okay, yeah, Chibuzo. So, yes. So like the Africans, we like adding meanings to our names, like like 𝗏𝗏𝗏𝗏𝗏 means beautiful thing, and it's been given to women. Yes, majorly women. So this is a love song? Yes, it's a love song. So I just thought about it, then I just keep hitting the mic. I'm really sorry. I'm sorry. Yeah. So like I thought about the song, then I wrote the song, and yes, that was how I got the inspiration. And yes, it's dedicated
the song. I wrote the song for all the women across the world. Like, you guys are special. You know, you guys just keep being you. You know, don't change for anybody. You know, just keep staying beautiful and don't. You know, yeah. That was why I wrote the song. So I got inspired and I wrote the song, and that's it. MC Vuren voor het eerst was je clip in Suriname? Ja, voor het eerst je know live via STVS, maar dat was op mijn platform wel. Maar voor het eerst, ja, dus maar kan lukken via STVS. Trouwens, voor Samadoro ook toe, de van tijd dat ik aan longs, daar maar ben ik afspraak belangen Boss Image ook toe. Zij weet toch, zij doet boom kwaliteit video, want if je look hoe de trap product zij is, je de top sana artist meki, dan na Boss Image ook op de video. Dat is even, een clip met ja. Clip met je afspraak met je bepaalde pissie vanaf mij kon afspraak met ik bananga ama be apsmaja ook dus zou we nemen bepaalde contact sabi dat maar dat zo lang hij zaka kon dat clip biggie shoot dus we make de afspraak bij Boss Image go Sandra la Sunny City. Oké, nou dat we nog horen, dus maar toen ze lang toch, dan gaan we nu even naar de clip Ifoma. It's a beautiful thing. How I say you are a beautiful thing in Igbo. In Igbo, okay. In Igbo, Imarama. Yes. One more time. Imarama. Imarama. Yes, Imarama. Imarama. Yes. Like Imarama is like you are beautiful. I is you, Marama. Yes, you are beautiful. Imarama. Exactly. Oh. Yeah. Imarama. Yes. Imarama. No, I know you know taking me out. Nee. Speciaal voor de beautiful vrouw. Yeah. Yes. Okay. Bosser, where do you see you're going from here? Okay, actually, I have lots of places to be at, so I'm trying to finish with my plans here, and then I move on to the next stage. And I actually want to make one more video here in Suriname. Okay. Because I shot this video here in Suriname and some part, in some places too. So, yeah, I love the Suriname people. Is it your first time in Suriname? Yes, it's my and your first time here, and you shoot a clip already. You know, Suriname is a nice place, you know, and moreover, my mother's younger brother is married to a Surinamese woman. Once again? My mother's younger brother. Okay. My uncle is married to a Surinamese woman. Okay. So he's part of the people that introduced me to Suriname and say, hey, come on, check this place out. So I felt okay. Okay, maar vuur het af van Bosser dit jaar dan nog een show nee kon of zo, na puur business. Eigenlijk een show is altijd open, maar van aan bij de lange project draai londo dus daar aan even check lukken. Oké. Dus ons aan kan altijd. Oké. No. Okay, mooi man. No, Bosser, I want to give you, I think you're in the studio right now, so you could give us a little something right there in the camera. You could give us a little something, some little music. Okay. If I'm my guamogini kitcher, talking what they do like Polo. Let me love you. Out of my
Only you they quench my fire. I will give you all you require. Never wanna say goodbye. So make you pick up your phone. Till the end, I'm not gonna leave you alone. Pick up your phone. Your body calling me alone. Can I be a part of your life? Yeah. Can I fit to make you my wife? Yeah. It don't take no bit today when I define your loving. Where you did? Now I need some little cuddling. Yo, what's up? I go by the name Buzzer Deals. One love. Buzzer Deals en Imaramara. Yeah. En dat is Ifoma. Yes, Yes, Imaramara. To all the ladies out there. Yes, boys. En dat hebben we dus hier gehad in de studio. Buzzer Deals samen met de one and only 𝗦𝗂𝗏𝗏. En die dus in Suriname is speciaal helemaal uit Nigeria om zijn clip te shooten. En die heeft hij ook gedaan. En heeft hij dus ook gepresenteerd aan het Surinaams publiek. We gaan eruit met die muziekvideo van Buzzer Deals en dus de nieuwe 𝗍𝗑𝗏. Ik groet en zeg tot volgende week. This love, I do this